Welkom in de Bali. Mijn naam is Iante Mosselman, ik ben programmamaker. En dit is de tweede aflevering van het grote schrijversinterview. En in deze aflevering praat ik met Saskia de Koster. Zij is schrijver, maar maakt ook theater, performance. Ze cureert zo nu en dan een tentoonstelling. Maakt ook videokunst. En zij debuteerde daarvoor schreef ze al een verhaal. Maar haar eerste roman verscheen in 2002, Vrije Val. En daarna verscheen Jeuk, Eeuwige Roem, Held, Dit is van mij, Wij en ik, Wat alleen wij horen. Zo ongeveer in die volgorde, geloof ik. En in 2019, vorig jaar, verscheen dit prachtige boek Nachtouders, waarvoor ze tevens genomineerd werd voor de Libris Literatuurprijs. Welkom, Saskia. Dankjewel. Fijn dat je er bent. Vind ik ook. Allereerst wil ik toch even vragen hoe je eigenlijk de afgelopen maanden in een Belgische lockdown bent doorgekomen. Heb je veel geschreven? Ja, maar niet wat ik had willen schrijven. Dus het was heel dubbel. En, het is ook heel anders. Ik vind het fijn dat jullie hier zijn en dat jullie ook geen mondmaskers dragen. Want in België loopt iedereen dus echt volledig gemaskerd rond en is de lipstickindustrie totaal ingestort. Hier nog niet, zie ik. Nog niet. Maar het was, ja... Natuurlijk, vanaf maart is alles veranderd en ook niet. Want als schrijver ben je, denk ik, excellent uitgerust om daarmee om te kunnen. Hè. Thuiswerken, het in zogezegde isolatie werken. Maar tegelijkertijd viel net dat ook tegen. Hè. Mm-hmm. En waarom? Omdat er, omdat het helemaal niet zo mogelijk was om mij te concentreren. En wat had je willen? Wat had je, was je eigenlijk van plan om te schrijven, wat je niet geschreven hebt? Ja, mijn beste boek natuurlijk. Oké. Wat heb je in plaats daarvan? Maar nee, ik was volop aan het schrijven aan een novelle. En ik dacht van, die moet er nu eens eindelijk komen, want ik ben nogal van het snel schrijven. En ik dacht, net na Nachtouders, oh, ik ga nu eens iets heel leuks doen. Gewoon een korte novelle, heel korte hoofdstukken die elkaar snel afwisselen. Een beetje Charles Dickens-achtig met de cliffhangers. En dat gaat heel snel vooruit. En ik ga dat ook heel snel schrijven. Maar ik probeer altijd iets en dan mislukt dat op een of andere manier een beetje. Of dan denk ik toch van nee, het moet net iets beter. Dus ik was net volop in die fase eigenlijk van ik ga daar nu mij volledig opwerpen en het helemaal goed krijgen. En dan ging ik even naar Italië op reis. Even. En ben ik met de laatste vlucht teruggekomen naar België. Ik denk niet dat ik patient zero ben, hoor. Maar toen is op korte tijd heel veel veranderd natuurlijk, hè, in de buitenwereld. En dan merk je ook, ja, ik heb een zoontje van 6 jaar. Die dan opeens, want in België was het zo dat alles dicht ging. De scholen gingen dicht. Ja, een groot verschil met Nederland. Ja, waardoor dat enorme gevolgen had. Hè. Dus ik kon niet echt helemaal alleen zitten schrijven. En ook merk ik dan toch, ik ben wel schrijver, maar tegelijkertijd zijn er soms situaties die mij geweldig dwingen in de realiteit. Mm-hmm. Dus zoals zo'n pandemie. En ik en een had kind daar heel veel Ja. En ik had heel veel bedenkingen ook bij de aanpak, bij de corona-aanpak. Mm-hmm. En ja, dan begin ik daar stukken over te schrijven en zo. Dus die dat novelle is een van even de dingen de die je hebt gedaan. Ja. En er is één stuk geweest wat volgens mij heel veel stof heeft doen oplaaien. Ja. Het virus zou niet discrimineren en iedereen treffen. Niets blijkt minder waar, is denk ik de titel. Ja. Ik ga er een stukje uit voorlezen als je dat goed vindt. Het einde. Nu zie je hoe mensen elkaar steeds meer tot in het absurde de maat beginnen te nemen. De frustratie stapelt zich op en burgers worden elkaars opzichters. Wat in een dictatuur ideaal is, maar niet in een tijd die vraagt om solidariteit en niet doelloze wederzijdse hypercorrectie tegen de sterren op. Terwijl er in vele situaties oplossingen te bedenken zijn om solidair met meerdere groepen tegelijk te blijven. We zouden in oorlog zijn met een onzichtbare vijand. Er is sprake van een frontlinie, de helden, de taskforce. De oorlogsretoriek is in vele opzichten fout en zet net een rem op de solidariteit. In een oorlog is iedereen slachtoffer, terwijl dit virus duidelijk bepaalde groepen viseert. Toch zet de overheid ieders leven on hold. En daarna roep je eigenlijk op om het debat hierover ook in België meer te gaan voeren.
Ik wilde beginnen met eigenlijk de vraag: is het jouw taak, vind je, als schrijver om je uit te spreken in het publieke debat? Een taak vind ik het niet, omdat ik niet vind dat je daartoe gedwongen moet worden. Want soms is het net zelfs problematisch dat je over alles een mening zou moeten hebben. Maar ik merk wel in mezelf dat er blijkbaar toch een soort drijfveer is. En dat is vaak een soort verontwaardiging en een totaal onbegrip. Maar ik denk dat vooral de verontwaardiging mij ertoe aanzet om wel op de korte baan te gaan schrijven. Dus om columns en opiniestukken te schrijven. Maar een plicht vind ik moeilijk. Omdat je dan al heel snel echt volledig in de activistische hoek zit. Mm-hmm. Waarbij het zo is van, ik ga mijn schrijven nu heel doelgericht inzetten om de wapens op te nemen, eigenlijk. En dat kan, hè. Op sommige momenten kan dat absoluut heel goed werken. Is dat echt eigenlijk fantastisch dat de kracht van het woord zo groot is dat er iets kan veranderen. Maar voor mij is schrijven alomvattender, denk ik. En is het ook ingewikkelder dan misschien. Het klinkt misschien een beetje onnozel, maar ik bedoel, ik maak echt een heel groot onderscheid tussen mijn romans of het meer het werk van, laat ons zeggen, de verbeelding. Mm-hmm. En dus die actualiteit en die dingen. En ik doe het, hè, ondanks mezelf soms, dat ik denk van, hou nu toch eens je mond. Is dit nu nodig? Ik wou een boek schrijven, zoals tijdens corona. Eigenlijk had ik moeten zeggen van, nee, ik ga niet zo'n stuk in Knak publiceren waarvan ik dacht van, oh, ik ga hier nu echt emmers stront over me heen krijgen. Was dat ook zo? Nee. Viel mee? Dat is dus ook iets wat ik absoluut niet kan inschatten. Soms denk ik van, ja, hier gaan mensen het wel echt mee eens zijn of dat gaat geruisloos passeren. En soms denk ik van, ja, oei, nu moet ik me schrap zetten. Dit wordt echt heel gecontesteerd, zoals dit stuk. Waarin ik dus inderdaad zeg van, kijk, hè, we willen doen alsof we een heel one-size-fits-all aanpakken. Alsof dat eigenlijk de oplossing is voor corona of hoe we daarmee moeten omgaan. En ik denk dat het wel echt ingewikkelder is dan dat, hè, omdat er heel veel, we leven niet in een egalitaire samenleving. Dus dan kan je ook niet zomaar daar een deken op leggen en iedereen moet aan hetzelfde voldoen. Maar ik merkte dat eigenlijk mensen daarop reageerden in de zin van, dit geeft eigenlijk een stem aan wat ik denk. En ja, mijn angst was een beetje dat je al heel snel zou terechtkomen in een heel gepolariseerd iets. Maar ik volgde toen ook wel nogal heel druk de media daar rond. En ik merkte dat in Nederland toch wel echt, misschien een beetje cliché, maar dat er een veel grotere debatcultuur is. Mm-hmm. Dat er wel in de Volkskrant en in NRC en op heel veel plekken toch ruimte was om twijfel uit te spreken. Of om echt vragen op te werpen. Van, ja, maar kijk, het geklap voor de zorgsector, allemaal goed en wel, maar ziet er iets mee op? En in Vlaanderen is er soms de neiging van, goh ja, we moeten nu heroïs en we gaan hun levens redden. Maar wat betekent dat eigenlijk concreet? En ik vond dat hier en ook in de internationale sector meer pertinente vragen gesteld werden. Mm-hmm. Ja, dat vind ik heel moeilijk om mij uit te gaan spreken over de Nederlandse aard. Ja, maar misschien over de Vlaamse. Ja, en ik denk een gissing volgens mij is in Vlaanderen, ik mag anestbevuiling doen eigenlijk. Hè. Ja, van mij wel. Nee, er is zo toch nog ergens iets van Vlaamse boerenmentaliteit, waarbij mensen dicht op elkaar zitten en denken van, kom, we gaan nu niet te veel ruzie maken. Hè. Als we zitten er nu in, mm-hmm, dit is de situatie, dus we gaan niet te moeilijk doen. Dat is zo vroeger, de vader die met de vuist op tafel sloeg, zo'n beetje en zwijg, dus alles een beetje onder de mat vegen. En dat is, denk ik, een van de dingen die vaak gezegd wordt over Nederlanders in België. Hè, van, zo direct, zo chockerend. In plaats van een heel omcirkelende communicatie. En dat kan gaan over heel concrete dingen. Hè. Ik weet, mijn zus die woont nu in Amsterdam. Mm-hmm. Dus zij is een Vlaamse, maar nu woont ze hier. En als zij mij vraagt van, ja, wil je samen met iemand anders naar het museum gaan en ik zeg van, goh, voor mij hoeft dat niet. Dan heeft ze zoiets van, maar wat bedoel je nu eigenlijk? Dus terwijl ik denk van, het is wel duidelijk dat het voor mij nee. Maar zij heeft een iets directere aanpak waarbij je denk ik ook
sneller tot een soort van echt debat en een essentie komt en waarbij het ook niet zo persoonlijk wordt. Ik merk dat er eigenlijk in een beschaafd beleefd debat kan je het fantastisch oneens zijn en vind dat eigenlijk heel mooi dat er ideeën uitgewisseld kunnen worden. Zonder dat daar, ik voel me nu persoonlijk gekrenkt en beledigd. Ik zag wel één over gekrenkt en beledigd gesproken reactie, namelijk op jouw stuk van iemand die een stuk schreef. En met daarboven, daar stond de kop: wil Saskia de Koster ouderen laten creperen? Ah ja. Ja. En ik vroeg me af wat het antwoord is natuurlijk. Nee, maar dat is een soort van framing die je dan toch ook, iemand probeert je in een hoekje te plaatsen. Ik voel me af, wat vind je daarvan? Hoort dat bij polemiek of vind je het kwalijk? Dit vond ik nu echt een type voorbeeld van woord-wederwoord, maar echt vanuit een idee. Ik ken die journalisten en die doet dat eigenlijk altijd. Dus dat is een trucje dat ik dan helemaal niet persoonlijk nam. Mm-hmm. Om het debat verder te zetten, kan ik het begrijpen, maar ik vond het wel een beetje onder de gordel. Dus om het zo echt zo... zo persoonlijk te gaan spelen, vond ik nogal flauw, eigenlijk. Ja. Maar ik kon zijn punt ook wel ergens zien, hè, want de woonzorgcentra in Vlaanderen, in België, hè, daar zijn eigenlijk oude mensen een beetje weggestopt. Al lang voor corona, al jarenlang, is dat zo. Een redelijk schandalig iets, waar mensen hun laatste dagen redelijk bijna verwaarloosd doorbrengen. En natuurlijk... Met corona mocht hij nog ook niemand zien. Dus er zijn heel veel mensen echt in afschuwelijke eenzaamheid gestorven. Ja. Dat is vreselijk. Hij had het daarover, maar ik had het daar ook over. Waarbij ik vond van, kijk, als iemand van je familie daar zit en zegt vrijwillig, ik wil daarbij zijn tijdens die zijn laatste momenten. Dat was dus verboden, hè? Mocht absoluut niet. Terwijl ik denk van veel mensen gaan dan toch wel 14 dagen quarantaine daarvoor over hebben. Ja. Dus dat hele debat. Maar ik vind op zich een weerwoord heel goed. En ik moet wel zeggen, dat is misschien iets als schrijver dat ik heel graag iets neerleg of iets vertel. Maar zo die hele nasleep en dan zo het gaan vechten daarover, dan denk ik van eigenlijk hoeft het ook niet. Dus anderen mogen dan het stokje wel overnemen. En over die verontwaardiging, want je zei net, als ik een opiniestuk schrijf, dan ben je vaak verontwaardigd. Dat wil ik veel te wel veel vragen. Ja. Ja? En zijn er bepaalde onderwerpen waarvoor je dat specifiek bent? Ja, dus als ik het voor mezelf zo'n beetje, zijn er natuurlijk een aantal zaken die mij echt aanvuren of waar ik toch een lijn in zie in al mijn columns. Hè. Na een tijdje begin je dan... Of het is niet zo dat ik bewust zeg van dit zijn nu de thema's die ik gekozen heb. Maar ik denk vrouwenrechten, kinderrechten, dat vind ik heel belangrijke dingen. Ook, nu moeilijk om... Ik denk een beetje los van kaders proberen denken. Dat je heel vaak... Ook in de kunst. Je hebt heel veel aannames. Dingen die vanzelfsprekend zijn. Zo van, hè, als je kunstenaar bent, dan heb je die set opvattingen. En dan is dat je wereldbeeld. En we zijn allemaal heel erg in een soort modus. En ik merk dat ik daar graag vragen bij stel. Soms voor mezelf. Die dan, zoals nu bijvoorbeeld ben ik een briefwisseling bezig met een... videaste, videokunstenares, Anouk de Klerk. En zij maakt fantastisch. Ik ben echt fan van haar werk. En we schrijven gewoon brieven over en weer. En ik merk dat zij heel erg bijvoorbeeld bezig is met activisme en empathie in kunst. En misschien een slecht karaktertrekje ook. Maar ik heb daar vragen bij. Waarbij ik dan... zij zegt van empathie is... Voor mij is kunst empathie. En dan denk ik van... Ja, maar nee, dat is nu heel erg belangrijk dat we allemaal voelen en vanuit het emotie. En, dus misschien is het een soort van contraire zijn dat ik dan denk van ja, maar klopt dit wel? Kunst is geen empathie. Niet per se. Ik denk dat dat redelijk verengend is om echt alleen op de emotie en de herkenning te gaan spelen. Je merkt dat dat nu, ook door de identiteitspolitiek, denk ik, heel, heel belangrijk is. Maar... Ja, dat is ook een trend. Hè? Allee, een trend, en ik bedoel niet in de zin van het is niet belangrijk, maar je ziet dat daar nu heel veel rond te doen is,
waardoor dat je bijna, ja, dat er andere facetten een beetje wegvallen. Ik denk dat bijvoorbeeld de pure, echt de verbeelding, werk van de verbeelding, er is te veel aan het gebeuren in de wereld. En dan zie je, ja, we zijn daarmee. Wie zijn wij? Wat is onze identiteit? Hoe worden we daarop beoordeeld? Hoe gaan we naar anderen kijken? Is nu heel erg belangrijk. Eerder dan van welke manier van denken heb je, wat ben je aan het maken of zo. Dat is... Dus ik vind dat gewoon in elk geval boeiend om dat een beetje ruimer te trekken. Of, ja. Zullen we naar het eerste fragment? Ja. Jij wilde, of althans, ik heb jou gevraagd om een paar fragmenten mee te nemen. En één daarvan was iets uit Nachtouders waarvan jij zei, dat wil ik wel lezen. Weet jij, kan je het zelf het eerste fragment vinden als ik het jou aangeef? Dat is altijd... wacht, had ik nu gezegd. Ja, oké. Okay. Nou. Zal ik kort iets zeggen over het boek of wil jij kort iets zeggen over het boek? Ik heb heel graag dat jij dat doet. Oké. Okay. Het gaat over twee vrouwen die een relatie met elkaar hebben en zij besluiten een kindje te krijgen. En dan reizen ze op een gegeven moment samen naar het eiland waar de vader van dat jongetje woont. Terwijl het dat jongetje één is. En daar komen ze eigenlijk terecht in zijn familie. Waar ook een moeilijke situatie en een geheim is. Kan je er zo mee leven? Ja hoor, ja, absoluut. Fijn. Zeker. Natuurlijk gaat het over de grote vraag van wat is het ouderschap. En dit stukje is, ja, heb ik gekozen. Het is een stuk uit een soort dagboek die de hoofdpersoon, heel toevallig heet die Saskia, bijhoudt. En dat zijn ook wel terugblikken. Hè? Want een kind natuurlijk, dat is iets wat je ook heel erg gaat terugwerpen op jezelf, op je eigen kindertijd. En hier kijkt de Saskia. Ja, het is nu in de derde persoon geschreven, dus ik lees het ook even zo. Ja, kijk die even terug. Als klein kind liep Saskia langs de zee en geloofde ze dat ze ergens anders vandaan kwam. In de vloedlijn werd ze door iets overspoeld. Alsof ze een vis was en aan de kant rondspartelde. Zich nog half bewust van hoe het onder water was geweest. Ze ademde, maar via onvolmaakte kieuwen. Ze hapte in de lucht. Een baby huilt. Waarom? Heeft hij verdriet omdat hij niet thuis hoort in de wereld van grote handen en telefoons? Ons verdriet gaat soms aan ons vooraf, Saul. Mensen weten niet waarom een grote melancholie een scheur in hun bestaan maakt. Ze lopen naast de wereld. Lieve Saul, misschien ga je dat ook soms voelen, dat iets aan je trekt. Een hand van onverklaarbaar ver weg die je weer wil meenemen naar een onbekende wereld. Of misschien ook niet. Misschien vind je meteen een binnenweg naar het simpele geluk van een voetbal en een vriend. Maar soms zal je het ervaren. Mensen leven in de wereld en vallen er niet mee samen. Met niets of niemand vallen ze samen. Dat kon Saskia als kind haast niet aanvaarden. Ze had liever deel uitgemaakt van de wolken. Die hangen dicht tegen elkaar boven in de lucht. Dat idee deed haar dan weer zweven. Saskia zelf heeft ravenzwarte haren van haar moeder en ze is even half zacht als haar vader. Toch voelde ze als kind tegen alle waarschijnlijkheid in dat er iets niet klopte. Ze kon onmogelijk zomaar aannemen dat ze uit haar ouders voortkwam. Ze had al langer gemerkt dat ze zo vreemd waren, zo regelvast, zo volwassen ook. Ze kende hen amper. Haar ouders brachten haar 's morgens naar school. Ze aten ook samen. Verder bracht ze al haar tijd door in haar knutselatelier of in het bos. Ze begreep hun gesprekken over pachters en kadastrale inkomens voor geen meter en vond dat de koffie die ze dronken stonk naar kaka. En opeens was het alsof het licht aanging. Hoe had ze zo lang zo blind kunnen zijn? Eindelijk wist ze het zeker. Alles wees in die richting. Ze was geadopteerd.
Dat wereldschokkende nieuws wilde ze zo snel mogelijk overbrengen aan haar echte ouders, die vast Loens ogen hadden net als zij, die haar ongetwijfeld wel zouden aanmoedigen om hele nachten rond te dwalen zonder te zeggen waar, en met wie ze een onmiddellijke, spontane, onverwoestbare band zou voelen. Totdat ze de buurvrouw hoorde vertellen dat ze voor haar zus zorgde toen haar ouders een tweede kindje gingen halen in het ziekenhuis. Saskia. Als extra bewijslast zag ze een foto van haar moeder met een pasgeboren babytje in haar armen. Scheel als een otter. Haar twijfel stortte in. Het was een opluchting en een droom aan diggelen. En Saul, hoe zal hij kijken naar de scheur in zijn bestaan? Naar de ouders die nog veel meer de zijne niet zijn en ook weer wel. Wanneer zal hij zich tot Saskia richten, beseffen dat er geen enkele gelijkenis is en weglopen? Naar zijn echte, biologische ouders, met hun blonde haren en blauwe ogen. Ze bereidt zich er voortdurend op voor, op dit eiland meer dan ooit. Zodra je kunt lopen, kun je weggaan. Ja, het is een prachtig fragment en ook heel ontroerend. En mijn eigen zoon is dus anderhalf en die kan sinds een half jaar lopen en die loopt vaak weg. Dat vind ik vaak lastig, want ik zou liever willen dat hij helemaal aan mij vastgeklampt zat en niet de buurvrouw veel interessanter vond dan mij. Je beschrijft hier ook nog de angst van Saskia dat de baby wegloopt naar de eigen, echte biologische ouders. Echte ouders, ja. Dat is nog misschien wel lastiger. En ik vroeg me af ook, heb je dit boek geschreven om ook om te gaan met je eigen angsten? Ja, absoluut. Omdat ik merk dat ik boeken schrijf die altijd een soort onmogelijkheid hebben of een uitdaging voor mezelf. Als je mij nu 10 jaar geleden gezegd had van je gaat een boek over je kind schrijven, dan had ik echt gezworen van nee, dat ga ik echt nooit doen. Ja, omdat er al een hele traditie bestaat in. Het is bijna per definitie, als je een kind schrijft, als schrijver, krijgt als schrijver, dan komt daar een boek uit. Dus ik dacht van ja, maar nee, daar ga ik niet intrappen of ik ga dat niet doen. Omdat je dan al heel snel bij een soort zeemzoeterig iets uitkomt, wat ik ook in eerste instantie geschreven heb. Eerst dacht ik van, ik ga een brief schrijven aan mijn zoontje. Een beetje hem tonen hoe het er in de wereld aan toe gaat. Zeggen van, kijk, welkom in de wereld. En dit is hoe ik naar de wereld kijk. Mm-hmm. Omdat je er altijd dus van uitgaat dat een kind, ja, dat is de toekomst, hè. We zeggen dat ook voortdurend van ja, en politiekers gebruiken dat ook te pas en te onpas. We doen het voor onze kinderen, onze kleinkinderen. Hè, daar heb je mensen mee. Dat is een heel, het meest overtuigende argument. Maar ik merkte van, ik kan wel jezelf vertellen van ja, hè, dit is wat ik je allemaal toewens. Maar als een kind daar echt is, dan moet je ook kijken van ja, maar hoe ga ik dit nu doen? Ben ik nu opeens van de ene dag op de andere, ja, ben je officieel een ouder? Ook als je niet biologische moeder bent. In België is de wetgeving zo dat je gewoon een papier ondertekent en dan is dat zo voor de rest van je leven. Dus dat is eigenlijk heel vooruitstrevend, ook heel mooi, hè, dat dan echt zo vast ligt op papier. Maar die werkelijkheid natuurlijk van hoe verhoud ik mij tot een kind, tot iets zo, een nieuw bewustzijn, een zieltje, daarbij vond ik ook zo groot, zo onwaarschijnlijk, dat ik dacht van het is helemaal niet zo simpel als alleen maar mijn zoontje goede dingen toewensen. Het is ook eens gaan kijken van ja, waar kom ik zelf vandaan? Dus je wordt ook terug mee in het verleden. Getrokken eigenlijk of gedwongen. Dat merkte ik vooral heel fel. En ik vertel nu, ik zeg nu ik, dat doe ik normaal gezien hè, niet, want als schrijver hè, weet je van je hebt personages en je hebt de schrijver zelf. Maar dat heb ik, die vierde wand heb ik in Nachthouders opgeheven. Omdat ik dacht van het heeft nu geen zin om te doen alsof die Saskia een totaal ander iemand is. Dan ga ik gewoon, ja, een versie van mezelf, die dus in dagboeken gaat terugkijken
naar mijn, hoe ik zelf ben grootgebracht en hoe dat er een enorme kloof is met hoe ik mijn leven leid. Dus ik denk vooral als het dan is, als je niet zomaar in de voetstappen kan volgen, dat het dan een grote uitdaging is, en sowieso. En helpt het, vind je, daarover schrijven? En heeft het geholpen, die dagboeken teruglezen? Maakt het makkelijker? Of maakt het, geeft het je antwoorden op de vragen die je hebt? Ik denk dat een deel van het... Ja, het is niet alsof het zo een soort van therapie is of een zelfhulpboek voor mezelf, waarin ik nu de antwoorden heb gevonden op de vragen die ik had. Omdat het echt voor mij gaat van, ja, wat betekent dat eigenlijk? Hè? De band tussen ouder en kind. En wat als daar van alles tussen komt, zoals ik zelf ervaren heb bij mijn eigen ouders. Dat er heel veel obstakels zijn. Hè? Wat ga je dan doen? Dus het heeft mij, denk ik, geholpen om er naar te kijken van op een afstandje misschien. Mm-hmm. En ook om al schrijvend maak je je wel iets eigen. Dus heb ik in die zin... denk ik, ben ik misschien door het schrijven van dit boek, paradoxaal genoeg, hè, en door dan soms die tijd op te offeren die ik misschien met mijn zoontje had kunnen doorbrengen, ben ik misschien wel iets meer moeder geworden? Of sta ik daar nu zekerder in? Omdat ik, ja... Allee, het is echt niet zo dat dit gewoon een weergave is van mijn dagboek vol twijfels of zo. Hè. Maar het zit hem net in die hele in dat literair proces en in het transformeren van ervaringen dat ik besefte bijvoorbeeld... Hè, in de beschrijving van het eiland, hè, want dus we zijn biologische vader is een Canadese kunstenaar die op een hippie-eiland echt is groot geworden. Mm-hmm. Dus hè, we zijn voor de kust van Vancouver, we zijn daar naartoe gereisd. En dat was een echt waanzinnig mooi paradijselijk eiland, waarvan ik dacht van dit bestaat eigenlijk niet eens. En toch wist ik toen we daar aankwamen ook van dit is eigenlijk literatuur, omdat het zo overdreven is. Het is er al. En het is zo perfect, hè, zoals het paradijs. Ja, dat is altijd gedoemd. Iemand gaat in de appel bijten, er gaat iets mislopen. Het kan niet blijven duren. Dus dat was er ook meteen. Dus, en dan bijvoorbeeld, dat is puur hè, mijn blik, mijn interpretatie, dat heel gothic aspect van dat eiland heb ik heel erg gebruikt in het boek zelf. En dat zegt natuurlijk ook heel veel over mijn angsten toen. Mm-hmm. Dat ik ook de kracht van heel die familie die daar is, die is super verwelkomend en omarmend en echt heel hartelijk, die hele community, die allemaal het kind gaan verwelkomen. En dat is het biologische kind. Waarbij ik dan heel duidelijk voelde, net door dat super warme. Van ja, nu sta ik hier. Ik, zonder iets eigenlijk, zonder enige genetische band. En dan nog vooral werd er enorm benadrukt van jullie zijn allemaal gelijk. Dus ook weer, denk ik, een soort van egalitair. We zijn allemaal hetzelfde. Jullie zijn alle twee evenveel moeder. En ik dacht van nee, dat is absoluut niet waar. Waarbij het soms tot in het absurde ging. Dat tolerantie ook een soort van verstikkende deken kan zijn als het op die manier gebeurt, bedoel ik. Dus als ze dan heel de tijd zeiden van oh, maar jouw zoontje, hij lijkt zo op jou. Maar dus hij heeft blond haar en blauwe ogen. En dan is er met geen mogelijkheid dat dat waar is. Dus dat je ziet van nee, het verschil mag bestaan. In een streven naar een gelijkheid eigenlijk. En dus een soort van, ik wil iedereen zoveel mogelijk in zijn waarde laten, eigenlijk jou ontkennen als wie, ja, als ja, niet-biologische moeder. Ja. Tenzij ik mijn haar blondeer en zo en blauwe lenzen draag, is die fysieke gelijkenis er gewoon niet en is die genetische band er ook niet. Wat natuurlijk niet betekent dat er dat ik geen moeder ben. Maar dat is iets wat ik ook geleidelijk heb onder ogen gezien, natuurlijk. Dat je een soort van mythe hebt, die ook heel sterk in de literatuur en in heel veel dingen benadrukt is. Hè. Iemand die een kind op de wereld zet, wat ook een fenomenaal... Ik vind dat echt onwaarschijnlijk. Dat een lichaam een ander lichaam voortbrengt.
Dat heb ik nooit gedaan, die ervaring heb ik ook niet. Maar dat die moeder automatisch alles weet. Dat er automatisch een onverbrekelijke band is. En dus die moeder, zo de moederkloek, de oermoeder, die heeft ook alle antwoorden. En op het eiland was het ook zo, Molly. Ja. Is dat soort figuur die voor iedereen weet van hoe ze het eigenlijk moeten doen. En dan komt het wel goed. Mm-hmm. Dus een soort van, ja, echt enorm dwingende vorm van moederschap ook. Of van een heel eigenlijk traditioneel beeld. Je zei in een interview dat je als kind altijd trouw bent aan je ouders. En ik vroeg me af, je zei net ook dat je oude dagboeken en dat soort dingen en bent doorgegaan en bent gaan kijken van, goh, waar kom ik vandaan? Mm-hmm. Heb je het gevoel dat je in de manier waarop je nu over je ouders schrijft, want het gaat ook over jouw jeugd, het gaat niet heel erg over je ouders, maar wel over je jeugd, mm-hmm. of je nog steeds trouw bent aan je ouders? Nee, en daar heeft... Ik zeg nu wel heel radicaal nee, maar... Daar heeft het schrijven een verschil gemaakt, denk ik. Dat je... En ook heel concreet, hè? Het is door nachtouders dat uiteindelijk misschien de laatste keten verbroken is of dat mijn ouders het contact opgezegd hebben. Maar misschien even om het te plaatsen. Dus mijn ouders hebben heel veel moeite met twee vrouwen. Samen vinden zij niet echt. Of ja, ze geloven daar niet in. En natuurlijk iemand die iets niet gelooft... Ja, dan ben je machteloos, hè. Dan houdt het op. En ja, een kind van die twee onmogelijkheden, dat is natuurlijk ook, daar hebben zij niks mee te maken. Dus het is ook omdat je focus gaat verleggen. Dat ik nu zelf een moeder ben en denk van... Of dat er eigenlijk het onbegrip groter wordt bij mezelf. Dat ik denk van... Nee, ik begrijp nu dat je ijzeren principes hebt en dat die eigenlijk heel veel kunnen... dat die voorrang hebben op andere zaken. Dus door te schrijven is er misschien ook... Is het niet helderder geworden, maar wel... Ik bedoel, niet in de zin van... Ik begrijp en meer, maar het is wel duidelijker geworden. Dat er een heel grote kloof is, dat er ook wel een... Ja, natuurlijk kan je je afkomst ook niet helemaal verloochenen. Dat kan niemand. Of je kan dat doen, maar ik denk dat dat nooit helemaal klopt. Of dat er altijd een soort leugen in gaat blijven zitten. Tenzij je jezelf zodanig haat. Ik ben een kind van mijn ouders. En dat is gewoon wel zo. Maar ik denk dat ik... Ja, mijn blik verlegd heb. En het is ook niet iets nieuws. Hè. Voor mij heeft schrijven daar ook een heel grote rol in gespeeld. Omdat ik als kind was ik ook altijd overal op aan het kladden en het schrijven en tekenen. Dat was voor mij één geheel. En toen was het wel al van... Goh, Saskia die is toch altijd... die wijkt af. Of die... Het is een beetje anders. Doet moeilijk. En dus schrijven... is een vorm van moeilijkdoenerij, zeg maar. Hè? Hogere moeilijkdoenerij. En ik ben dat wel blijven volhouden. Dus ja, ik heb het wel consequent volgehouden. Dus die, ik denk dat die ergernis om het geklieder ook meegegaan is bij hen. En als je nu denkt aan dit boek en het schrijven over jouw ouders, over je jeugd, vind je dan dat je hun recht doet? Een moeilijke vraag, hè? Omdat zodra je iemand gaat neerschrijven, maak je een personage. Wordt dat iets... Dus hen recht doen is ook nooit mijn betrachting echt in romans. Want dan zou ik ook... Ik heb voor mezelf nu voor het eerst mijn eigen naam opgevoerd. Voor de anderen gebruik ik andere namen. Omdat ik vind van, kijk, ja, ik maak ook constructies. Hè? Molly is eigenlijk... Een veel te sterk aangezette, bijna heksachtige figuur die wel veel te maken heeft met de echte persoon, maar die echte persoon is helemaal niet zodanig overweldigend. Dus ik
heb daar niet echt een antwoord op of ik hen recht gedaan heb. Het is in elk geval niet mijn bedoeling om in fictie mensen te gaan neersabelen of daarmee te gaan afrekenen. Probeer je de werkelijkheid zo dicht mogelijk te benaderen? Nee. Nee? Nee, niet in de zin van het is allemaal waar gebeurd en het is objectief verifieerbaar. Er zijn heel veel dingen die wel kloppen. Hè? Mm-hmm. Maar dat is voor mij ook een deel van het spel of wat je maakt. Van zodra dat je gaat schrijven, is er die verandering en weet ik het soms ook niet meer. Dan komt het boek bijna in plaats van de werkelijkheid. Dus dat is niet de bedoeling om echt te gaan feiten turven of zo. Nee, maar ik wil wel dat de ervaring dat die klopt. Dus dat die hele zoektocht en het worstelen en de totale onzekerheid van mijn zoontje komt op mijn schoot en hij begint te wenen. Zie daar het bewijs dat hij mij niet moet hebben of zo. Hè. Dat soort ervaring, ja, die heb ik natuurlijk meegemaakt en die gebruik ik. Maar daar zit ook constructie in. Ik denk wel dat de ontwikkeling en het gevoel en zo, dat echt is. Dus dat wil ik wel. Maar zo het uitstippelen van kloppen de feiten helemaal? Nee. Durf je alles te schrijven? Dat ik daar zo lang over moet nadenken, zegt natuurlijk genoeg. Hè? Nee, omdat je weet van, kijk, er zijn sommige deadlines en dan ga je wel kunnen schrijven. Want ik denk dat er, en dat is dan een soort van mijn levensverzekering als schrijver, ik weet dat er nog wel een aantal goudmijnen zijn die ik nog kan gebruiken. Maar daar heb ik zelf nog tijd voor nodig en daar moet de tijd ook nog zijn werk doen. Mm-hmm. Maar dat is zo wel van oef, dat is een geruststelling. En als schrijver moet je de mensen van wie je houdt durven kwetsen? Maar durven kwetsen, het moet niet intentioneel zijn. Nee. Het is niet zo van, want dan kan je beter rechtstreeks de confrontatie aangaan. Er zijn genoeg manieren om te doen. Dat denk ik ook niet, dat je dat maar je dat kan doet. Je kan niet zo poeslief gaan doen. En ja, want dan zit je in een soort van belletrie. Nee, bijvoorbeeld nu, hè, die boek waar ik over vertelde, van ik wil het, hè, zo korte stukjes dat is ook zoiets waarvan ik dacht van, waar komt het vandaan? Het is een wraaknovelle. Dus omdat wraak vind ik ook zoiets. Je hebt de rechtspraak die probeert om dat op een vrij beschaafde manier te regelen. Oog om oog, tand om tand, terugbetaling. Of gevangenissen. En mensen die echt iets slechts gedaan hebben, ja, die moeten dan wel echt op een redelijk gruwelijke manier hun vrijheid ontnemen en zo. Maar zo echt de wraak van mens tot mens vind ik ook zo'n thema waar we eigenlijk niet meer aan toekomen. Of wat vaak in onze toch wel heel zachte samenleving, denk ik, niet aan bod komt. En dan weet ik van, hier heb ik nog wel iets over te schrijven. Dat merk ik nu ook, want ik ben daar nu volop mee bezig. Maandag geef ik mijn eerste versie af. En dan voel ik van, er zitten wel een aantal bronnen natuurlijk waar dat uitkomt. Dat is altijd zo. En ja, dan spaar ik geen mensen, dan spaar ik geen... mensen gaan sparen lijkt me een heel slecht idee als schrijver. En als ik je dan nu mag vragen, hoe voelt wraak? Wraak? Hoe zou je het omschrijven? Ik denk dat het een soort van kortstondige explosie en voldoening is, waarop een enorme leegte en teleurstelling volgt. Hè, omdat het natuurlijk iets heel... wraak is eigenlijk altijd gedoemd om te mislukken. Dat is het tragische daarvan. Je kan zeggen, iemand heeft mij misdaan, ik ga die helemaal terugbetalen. Gaat nooit lukken. Kan ook als een bom in je gezicht ontploffen. Dus daar zit altijd een enorm falen in. Dat is natuurlijk prachtig om over te schrijven, vind ik. Zou je over... het is geen wraak, het is wel ruzie. Zou je voor mij dit fragment willen voorlezen uit Wij en Ik?
een heel kort. Het begin van het boek beginnen we bij twee ouders en die krijgen een kindje. En we zijn nu de eerste stap verder in de tijd. Zij wonen op een berg in een grote villa. We zijn nu op het moment dat zij 10 is, geloof ik, Sarah. En de ouders hebben heel lang met elkaar geleefd in een stilte. En er is nu ruzie. Sarah ziet toe hoe haar ouders om beurten een steen op de weegschaal van liefde leggen, die daar niet voor gemaakt is en die het al snel begeeft, zodat twee van woede trillende mensen tegenover elkaar staan, bedolven onder het puin van al die bezwaren, hun hart naar een onbekende holte daverend, rondspoelend, ieder vast van plan om zich voor de allerlaatste keer niet te laten beetnemen in deze komedie, die al meer dan 10 jaar duurt, en die niemand met een grammetje hersens in zijn hoofd een goed huwelijk kan noemen. Het is allemaal mijn schuld, alles, roept Mieke. Ik moet dood. Waar is een geweer? Kalmeer. Doe mij dood, meer vraag ik niet. Doe mij één plezier en doe mij dood. Met jou valt er niet te praten. Maar ik praat toch, ik geef zelfs een oplossing. Door de honger of de commotie voelt Sarah zich opeens wankel. Ze laat zich tegen de muur zakken. Ze krijgt geen lucht meer. Ze weet het zeker. Haar ouders gaan scheiden, want ze haten elkaar. Samen staan ze te huilen tegen de maan, tegen de sterren op, tegen de donkerste, hatelijkste, onuitstaanbaarste schaduwen en spookbeelden van elkaar. Stefan kan zich niet langer beheersen en trapt zijn voet met alle verontwaardigde woede en kracht die hij in zich heeft tegen de deur van de bijkeuken, de enige deur die niet uit eik is gemaakt. Krakend geeft de deur een antwoord. Hij blijft met zijn voet hangen tussen de splinters van het gat. Op één voet staat hij te hinkelen. De andere is opgeslokt door de gapende mond van de deur. Hij slaagt er niet in zich los te wrikken. Ja, dit is een prachtige ruzie, vind ik. En ook, dat moet ik natuurlijk niet zeggen, maar herkenbaar. Vertel. Nou ja, hoe je dingen kan zeggen die eigenlijk te heftig en te melodramatisch zijn. En je zegt ze toch, maar de meeste mensen schrijven ze niet op. Ja, ik denk dat ruzies eigenlijk heel vaak volgens vaste scenario's verlopen. Ja? Dus dat er een traditie in het ruzie maken is. Ja, daar zou ik eigenlijk iets over moeten schrijven. Omdat het zo... Ja, het is heel voorspelbaar. Hè? Het escaleert en dan komt het tot een totaal kookpunt van oké, ik moet... doe mij maar dood, want alles is mijn schuld. Dus hup, de oplossing. En dan weet je van oké, nu gaat het over in iets fysieks. Want de woorden zijn opgebruikt. Dus ja, ik denk dat daar echt vaste schema's voor zijn. En hoe ben je daarachter gekomen? Dat die schema's er zijn? Hoe weet je dat? Ervaringsdeskundige, denk je. En zo'n ruzie... Dat is veldwerk. Ja, iedereen heeft wel eens ruzie. En sommige mensen wat vaker dan anderen. Maar hoe zie je dit voor je? Als je dit aan het... Je bent dit aan het schrijven en je zit achter een computer, denk ik. Mm-hmm. En komen die woorden vanzelf? Maken zij... In jouw hoofd een ruzie met elkaar? Ja, nee, goede vraag. Dat vind ik. Dit is zo'n scène die er eigenlijk redelijk uitvloeit. Omdat het net zo voorspelbaar is. Hè? Dat ik denk ik. Dat je gewoon elkaar van repliek dient. Dus dat is bijna een soort filmscenario of zo. Hè? Dus ik zie dat dan ook redelijk beeldend en heel echt voor mij. En. Maar zo zijn er nog dingen, want Wijnik is echt zo'n een familieroman, verhaal van 3 generaties, in de Vlaamse klei wel geworteld. En daar is ook weer het onvermogen van de taal. Toch wel heel er is een sterke Vlaamse traditie in, denk ik, hè, om het niet te kunnen uiten. En als er dan een ruzie komt, dan is het op het scherp van de snee. En ja, dat heb ik als kind wel gezien en gehoord. Dus dan neem je dan op, hè. Ik denk dat dat in alle families ook zo is, dat je natuurlijk een soort eigen taal bijna hebt. Of een eigen set van uitspraken en dingen. En dat komt ook heel vaak voor, hè? De grootmoeder die haar wijsheden heeft en die eeuwig geldig zijn en die... Daar leven veel families van. Dat is ook mooi natuurlijk dat er
dingen doorgegeven worden. Maar in het ruzie maken, helaas, gebeurt dat ook te veel, denk ik. Hè? Dat er niet echt oplossingen gezocht worden, maar dat het meer het ritueel van het ruzie maken is. We krijgen hier ook het perspectief van Sarah mee, het perspectief van het kind. En jij schrijft vaak, althans volgens mij redelijk vaak, vanuit het perspectief van het kind. Als ik kijk naar de andere boeken die ik lees. Is dat een belangrijk perspectief voor jou? Ja. Ik denk dat iedereen een mentale leeftijd heeft. Hè. Dat zeggen ze toch, van je hebt een bepaalde leeftijd waar je echt mee kan identificeren. Mm-hmm. En voor mij ligt die blijkbaar nogal laag. Omdat ik het ook... Ik vind het punt hè, waarop een kind eigenlijk de wereld een beetje begint te zien, maar nog niet helemaal begrijpt en er toch van alles aan gaat vastknopen, vind ik zelf heel interessant. Of ik denk dat het moment ook was dat ik dingen begon te maken. En dat mijn grote redding was. Of dat ik ook heel veel vragen had. En die nieuwsgierige blik vind ik nog altijd heel waardevol. Of dat is misschien het punt waarbij ik ook denk van ja, je kan niet zomaar alles aanvaarden. Of het is alles niet zo vanzelfsprekend. De grote veranderingen, denk ik ook, gebeuren er door net hetgene wat we al altijd eeuwenlang doen, net is te gaan omkeren of te gaan bevragen. En ik was ook wel zo'n kind, een ettertje, hè, dat op school dan ook alles in vraag ging stellen. Dus die leerkrachten die werden echt horen dolzen van oh nee. Nu vraagt ze zich weer af waarom stoelen dat die echt wel gemaakt zijn om op te zitten. Dan kan je daar iets anders mee doen. Maar er was één leraar die me zei van ja, dat is goed, je moet dat blijven doen. En dat is mij wel bijgebleven. Zo van, ja, toch het al te evidente. Mm-hmm. Wat zit daaronder? Hoe komt het dat we dat zo vanzelfsprekend vinden? Vind je het makkelijker om te schrijven vanuit een kind dan vanuit een volwassene? Ja. Ja? Ja, omdat volwassenheid is ook zo. Het lijkt alsof wij dan voltooid zijn. Ik vind dat ook maar een illusie. Het is zo van, ah ja, dan bereik je het punt van volwassenheid en dan weet je het zo wel ongeveer. Ik vind dat er toch een grotere eerlijkheid zit in dingen bijleren en het totaal niet weten. Of echt van die heel vragen stellen. Bijvoorbeeld vanmorgen nog mijn zoontje vroeg opeens op de fiets, mama, Marokkanen, bestaan die echt? Terwijl wij in Borgerhout wonen, in Antwerpen. Dus een heel erg gemengde buurt. En ik dacht, van, maar wat bedoelt hij eigenlijk met die vraag? En dan probeer je dat te ontrafelen, vind ik eigenlijk heel boeiend. Ja, wat is dat voor hem? Dat is ook heel, hij weet dat daar iets beladens aan zit, dat er heel veel facetten aan zijn. Dus dat vind ik mooi. Dat is een heel simpele vraag. Waar je zou kunnen zeggen ja of nee. Maar daar kan zoveel meer mee gebeuren. En die aanzetten dat er nog veel mogelijk is. En dat er een soort van theater van ontdekkingen is. Dat vind ik zelf heel spannend ook. Omdat ik niet zo ongelooflijk sterk geloof in de realiteit. Zo van, ah ja, dit is nu de echte wereld. Dus soms denk ik van, wij willen heel graag doen, hè, alsof dat wij allemaal, we hebben heel veel conventies en afspraken en zo, en dat is dan enorm belangrijk. Maar eigenlijk denk ik bijvoorbeeld nu hè, dat we in een soort paradigma-wissel aan het komen zijn, waar er heel veel gaat veranderen. Dus we hebben wel onszelf, ja, nu ben ik heel ver aan het doorgaan hoor, okay. Maar ja, ik vind dat gewoon fascinerend, hè, dat je gaat kijken bijvoorbeeld ook bij nachtouders de voortplanting van mensen. Vroeger het meest vanzelfsprekende wat er was. Mm-hmm. Man, vrouw, trouwen, krijgen kinderen. Als ze geen kinderen krijgen, dan is er iets aan de hand, dan klopt het niet. Nu hebben wij heel andere levens, heel andere verwachtingen, veel meer rollen, heel andere identiteiten. Ja, dat vind ik heel boeiend om te gaan kijken. Wat is er allemaal mogelijk? Waar gaat het naartoe? En als je zegt, er speelt een... ik denk dat er een paradigmawisseling komt. Hoe plaats jij jezelf daar dan tegenover? Ben je van nature dan sceptisch? Of ga je kijken, wat kan ik hiermee in mijn werk? Moet ik hier iets over schrijven?
Ook omdat je zei dat iedereen, als iedereen de ene kant op loopt, dan denk ik, nou, ik vind het wel leuk om er iets tegenover te zeggen, zetten. Ja, ik denk in eerste instantie is het niet zozeer van, ah, ik heb hier een oordeel klaar. Ik ga kijken, is het juist of fout? Dat weet ik ook helemaal niet. En dat vind ik ook het mooie aan schrijven. Gaat midden in iets staan. Probeert heel goed te kijken. Maar het is wel heel opvallend bijvoorbeeld, hè, dat we nu The Handmaid's Tale... En op zoveel vlakken zijn er zijn heel veel boeken geschreven. Rachel Cusk-Schiller heet die. Zoveel over... Wat is het om het moederschap, het ouderschap? Wat betekent het? En dat is, als het zo vanzelfsprekend was, het zou niet gebeuren. Hè? Er wordt niet veel geschreven over wat is het om een glas water te drinken. Toch niet vanuit, vanuit de fictie en zo. En mijn plaats daar zelf in... Ik denk dat ik... een beetje probeer wars van trends of zo, maar ik merk wel natuurlijk, ja, ik leef in deze wereld en ik vind ook alsmaar boeiender wat er gebeurt. Dus natuurlijk wil ik daar iets mee doen. En heb ik tegelijkertijd ook veel soms bedenking, maar dat gaat meer over wat er rond zit. Bijvoorbeeld dat er nu een sterk gevoel is van een schrijver moet activistisch zijn, dan denk ik van, dat is niet mijn aanpak. Omdat ik het net belangrijker vind om vragen te hebben in plaats van de pasklare antwoorden. Dus ja, en ik zie dat nu heel erg leeft. Of dat je ook ziet van... Voor mij is schrijven gewoon iets anders. Of dan zie je... Maar nu begin ik met je kritiek te geven. Hè? Maar neem nu bijvoorbeeld James Baldwin, vind ik een fantastische schrijver. Die is nu heel erg terug, hè, in de picture, zijn werk. Wordt veel fantastische zaak. Op dit moment, ja. En dan wordt er heel vaak gezegd, hij is een activistische schrijver. Dan denk ik van, volgens mij niet. Allee, dat is niet aan mij om hem een etiket te gaan geven. Maar als je, of wat ik van zijn werk enorm waardeer, is dat hij net gaat kijken... naar zoveel tegenstellingen, naar zoveel... Hij zegt van, ja, witte mensen hebben gewoon de zwarte nodig, omdat ze zelfs zo onzeker zijn. Dat vind ik prachtige inzichten, eigenlijk. Dat gaat voor mij verder dan een activistische eis of zo. Dat gaat echt over hoe gaan mensen met elkaar om en wat zit daarachter. Dus dat vind ik eigenlijk ingewikkelder dan... het sloganeske. En ik vind het heel belangrijk, hè, dat er actie gevoerd wordt, maar ik denk niet dat dat per se de schrijver is die dat moet doen. Want als je echt... Dan moet je die tussenweg overslaan van het boek of het schrijven. Als je echt zegt van, ik ga nu werken aan verandering, dan kan je beter rechtstreeks de straat op gaan, denk ik. Wordt het van jou gevraagd om activistisch te zijn, om stelling te nemen? Ja, maar ik doe het ook voor een deel, hè, maar ik merk dat ik eigenlijk altijd buiten groepen val. Dus dat ik... Ja, met mijn profiel zou je denken van... Ah ja, dat is eigenlijk een heel activistisch iets. Nee, wit is natuurlijk niet zo goed. Maar bedoel, hè, lesbisch en zo nog een aantal... maar ik voel me gewoon niet zo activistisch. Terwijl ik wel al heel vaak voor dingen opkom die mij... Ja, en dan denk ik van, oké, ik heb een eigen pad en ik ben eigenlijk altijd een beetje een loner. Of 10 jaar geleden schreef ik een groot essay over... eigenlijk heel veel bedenkingen rond prostitutie. En dat was echt zo van, amai, wat een preutse, conservatieve trut. En ik sta daar nog altijd achter. Maar dus dan denk je van, ja, oké, ik heb... En dat vind ik zelf ook wel goed. Misschien een autonomer manier van denken of zo. Ik ben heel... Ja, misschien een beetje groepen. Daar blijf ik altijd een beetje van weg. Moet dat ook als je schrijft, vind je? Of denk je? Lijkt me heerlijk om tot een groep te behoren, maar ja? Ik kan het gewoon niet. En ik denk ergens... Ja, schrijven doe je natuurlijk altijd... alleen. En je moet wel zelf iets te vertellen hebben, anders
ja, zou het logischer zijn dat er schrijverscollectieven zijn? En dat is toch niet echt heel veel aan het gebeuren. Zullen we, je hebt ook iets meegenomen van beeld. Dat is misschien mooi om als het over alleen zijn gaat te kijken. Ja. Mogen we dat zien? Wacht, misschien heel mijn eigen notas, schetsen en dagboekfragmenten zijn puzzelstukken van een zoektocht waarvan ik niet weet hoe hij eindigt. Voor mij is het spannend en hypernoodzakelijk om in mijn eigen ruimte te duiken. Je weet nooit helemaal wat er gaat gebeuren of gaat komen als je alleen bent. Het is alsof ik zuurstof krijg wanneer ik noteer en schets. Ik kan mij letterlijk omgeven met mijn garden en de muren gebruiken als mijn groot schetsboek. Terwijl ik aan het schrijven ben, ontstaan er nieuwe gedachten, komen herinneringen terug en ontdek ik wat mij bezighoudt. Zo kom ik dichter bij mezelf. Ieder van mijn boeken zie ik als een garden op zich. Mijn personages zijn altijd mensen die intens leven en voelen hoe moeilijk en bijzonder het is om je eigen secret garden te kennen. Je kan nooit alles van jezelf weggeven. Iedereen heeft zijn verborgen hoekjes en geheimen nodig. Het is alsof iedereen een bal heeft en als je die helemaal opensnijdt om hem te tonen aan de anderen, dan is hij kapot. Terwijl ik mijn eigen garden opbouw, kan ik me heel erg op mezelf voelen en tegelijk verbonden met anderen. Dat ieder zijn secret garden heeft met verborgen hoekjes, doodgewone, beangstigende of ontroerende privéverhaaltjes, passies en vraagtekens, dat is iets wat wij als mensen delen. Ik bouw iets op, maar ik wil niet alles laten blootliggen. Er kan ook veel leven onder de oppervlakte. Daarom verstop ik mijn verhaaltjes en schetsen soms onder een laag verf. De witte verf leeft dan, want woorden eronder krioelen nog, zonder dat ze zichtbaar moeten zijn. Op die manier heb ik er een herinnering aan die ik meeneem. Zo bouw ik mijn secret garden op en die verandert non-stop. Ja, dan moet ik misschien iets van achtergrond bijgeven. Ja. Want die Secret Garden was een heel grote installatie van Arne Quinten, een kunstenaar, in de Kunsthal in Rotterdam. Ik denk 1200 vierkante meter. Een parcours bijna, van wrakhout waar je door kon gaan. En de idee daarachter was van iedereen heeft zijn eigen secret garden, zijn eigen geheime tuin. En die is voor iedereen iets anders. Natuurlijk een heel vaag begrip. Maar het gaat over een soort ruimte die van jezelf is. Waar je jezelf kan zijn. Dat is ook iets volstrekt onmogelijks. Maar de kunstenaar had mij gevraagd om samen met hem daar rond te werken. Ik heb er een aantal verhalen bij geschreven. En ook om voor die documentaire iets te doen. En toen dacht ik, en dat sluit misschien ook wel aan bij nachtouders of wat we hier verteld hebben, dacht ik van ja, wat is voor mij altijd een manier geweest om mijn secret garden te hebben? Of waar kan ik die zelf vinden? En als kind was ik altijd bezig met tekenen en schrijven. Maar voor mij was dat één taal, een soort beeldtaal. En ik was ook heel erg jaloers op het Japans, hè, omdat dat een ideogrammatische taal is met tekeningen die gewoon de woorden zijn. Dus dat was voor mij het ideaal, dat het allemaal samenkomt. En ik voelde mij ook heel Japans eigenlijk. Dus ik was voortdurend aan het tekenen en aan het schrijven. En toen kreeg ik van mijn ouders in het tuinhuis, ook zo'n hoekje. En daar mocht ik mijn gang gaan. Dus het eerste wat ik deed, was al helemaal vol schrijven en vol tekenen. En dan voelde het helemaal als iets van mezelf. Een soort cocon waar ik mezelf in kon zijn. Want ik had nog wel moeite ook om aansluiting te vinden op school en op heel veel plekken. Mm-hmm. En dit was een soort performance van 24 uur, dus in een lege fabriekszaal, een witte ruimte, waar ik 24 uur gewoon heb zitten schrijven en tekenen en mijn eigen secret garden heb gemaakt. En ook wat ik belangrijk vind, is
En op het einde ga ik er gewoon met witte verf over, want het maakt eigenlijk, het gaat over ook de daad van de verbeelding zelf, dus het proces en niet het eindresultaat. Natuurlijk, bij schrijven zou je zeggen, ja, maar je werkt ergens naartoe, je hebt een deadline, je hebt een eindproduct, echt, hè, een afgewerkt verhaal, iets. Maar ik vind het ook heel waardevol dat het andere bestaat. Hetgeen wat krioelt, wat er bestaan heeft, waar nog een herinnering aan is. En voor mezelf is een van mijn mooiste herinneringen aan mijn schrijven, toen ik op mijn 11e wist ik van, ik ga gewoon altijd schrijven. Ja, dat was een soort van absolute zekerheid. En ik schreef heel veel schriften vol, echt eindeloos. En ik ging in een soort competitie met mezelf. Dus de ene dag moest het dan 1 schrift zijn, de volgende dag 2 schriften. En meer en meer en meer. En op een bepaald moment dacht ik van, nee, ik ga daar iets mee doen. Ja, ik heb die dan allemaal verscheurd en begraven in het bos. Dat vond ik heel plechtig, een soort van ritueel. En nu ja, is er een grote villa opgebouwd, dus kan ik daar niet meer aan. Maar nog altijd heb ik ergens een idee van, toen heb ik mijn beste werk geschreven. Ik kan er niet meer bij, maar ik heb het... Het is een soort van, en natuurlijk een soort wensdroom. Mm-hmm. Van iets wat er waarschijnlijk niet geweest is. Maar ik vind het mooi om dat soort dromen te hebben en ook iets wat niet doelgericht is en niet doelmatig. Dat vind ik heel belangrijk. Omdat we... En ook in de kunst, en daar heb ik wel een probleem mee, wordt er vaak gedaan. Zelfs al is het heel erg, gaat het over we maken niet, we boren de verbeelding aan. Maar het heeft wel zijn nut. Mm-hmm. En dat moet dus helemaal niet. Hè? Omdat je ook in het begin vroeg van... Moeten schrijvers op de barricade staan of moeten die zich uitspreken of zo? Ja, het kan. Er is zoveel mogelijk, maar de plicht is er niet. En er wordt nu in Vlaanderen, en ik denk ook hier in Nederland, enorm gedebatteerd natuurlijk over budgetten voor cultuur. Ja. Iedereen die... Ja, en ook kan er cultuur bestaan hier... Ongetwijfeld ook een heel hot topic. Mm-hmm, absoluut. Hoe gaan we dat aanpakken? Waar zijn budgetten? En in die discussie wordt er heel vaak gezegd... Ja, maar voor iedere euro die geïnvesteerd wordt in cultuur... gaat er zoveel opgebracht worden. En dan denk ik van... Nee, dat is dus het foute discours. Daar gaat het nu eigenlijk helemaal niet om. Om het nut. Of mensen worden dan empathischer. Of worden dit of dat... Je wordt een empathischer mens als je veel boeken leest. Maar is dat echt zo? Dat weet ik niet. Ja, wel, er zijn zo studies. Hè, ja. Er zijn studies die dat claimen. Je kan natuurlijk ook denken van... Nee, mensen die al empathischer zijn of die er al voeling mee hebben, die gaan boeken lezen. Mm-hmm. Ik vind dat een soort... Voor mij moet cultuur net een soort vrijplaats zijn. Het moet niet zo zijn, we gaan dit gebruiken omdat het nut heeft, omdat het economisch inzetbaar is, omdat het... Maar als het niet nut heeft en je wordt er ook niet empathischer van, waarom moet je dan lezen? Je moet helemaal niet lezen. Nee, vind je van niet? Nee. Dus ik vind ook al die dwangmatige dingen van we moeten aan cultuur doen. Nee hoor. Ik vind dat, voor mij is dat iets dat is echt een fundament in mijn leven, maar voor veel mensen is dat niet zo. En dat maakt niet dat de ene superieur is aan de andere. Waarom wil jij lezen? In de eerste plaats om te schrijven. Omdat het mij... Ja, en voor een deel zit daar ook iets... escapistisch in, maar niet in de zin van ik moet in een totaal andere wereld zitten en op een ander planeet. Maar wel een blik wisselen. Dat vind ik eigenlijk heel belangrijk. Ik wil helemaal niet 24 uur per dag, 7 dagen op 7, alleen maar in mijn eigen hoofd zitten. Vind ik gewoon niet... Nee. Ik vind het net een geschenk om ergens meegenomen te worden, om ergens anders naartoe te gaan. Om, dat is zo... En ook om de materie zelf. Hè. Ik ben... Ja, je kan voor echt van die verrassingen komen te staan. Ik ben nu Edward St. Aubyn aan het herlezen. Dat ken ik.
Ja, dat is een soort coming of age van een heel getroubleerde jonge man. Mm-hmm. En er gebeurt niet bijzonder veel, maar dat is zo mooi geschreven. En waarom lees je dat? Het is een, denk ik, een soort ook... er zit ook iets van verlangen in, hè? In willen deel hebben aan een fantastische film, aan een toneelstuk. Voor mij heeft dat heel veel met uit jezelf treden een beetje en ergens naar verlangen. En dat moet... Nee, er moeten wel, en dat vind ik wel belangrijk, hè, dat de mogelijkheden gegeven worden, ook voor jonge mensen, om daar toegang toe te hebben, dat er gestimuleerd wordt, dat het deel is van het onderwijs en zo. Dat vind ik dus absoluut heel belangrijk. Maar ik ga er nooit van uit. Bijvoorbeeld mijn zoontje, die is nu 6. En ja, hij vindt dat heel fijn, hè, dat zijn voetje op die cover hier staat. Dus dat is zijn boek. Maar ik kan daar niet van uitgaan dat hij dit gaat lezen. Maar wat ik denk dat verhalen zijn ook een soort virussen. Dus die gaan altijd bestaan, gaan zich altijd voortzetten. Mm-hmm. Maar onder welke vorm, dat interesseert mij echt. En je ziet dat er heel veel... verhalen verteld worden, maar echt in leesvorm, daar zit enorm veel evolutie in, denk ik. En ook bijvoorbeeld in die TikTok, dat zijn verhaaltjes van, wat is het, 15 seconden of zo. Zonder oordeel vind ik dat heel boeiend om te zien, wat gaat daarmee gebeuren? Wat is dat? Eerst was het een heel obscuur iets, nu is het vooral voor, wat is het, 10-jarigen en kleuters en zo, die korte filmpjes opnemen. Vooral, dat moet heel grappig zijn, heel kort. Ons brein zal zich denk ik ook wel veranderen, hè, aan die snelheden. Ook vreselijk, want ik word daar zelf... Ja, ik kan daar niet tegen om eindeloos zo andere impulsen te krijgen. Maar ik denk wel dat er... Kijk, hè, er zijn ook soms redenen waarom werken geen eeuwigheidswaarde hebben. Als ik hier zou vragen van wie heeft Stijn Streuvels gelezen, ben ik redelijk zeker dat niemand hier. En dat is helemaal logisch. Dat is een Vlaamse schrijver die schreef over de ast, waarvan ik zelf al niet meer weet wat het is. Dat zijn zo rookovens voor vlasteelt. En dan heb je Willem Elschot, daarvan waarschijnlijk wel. Dat is gewoon ook een heel... Allee, omdat dat een heel andere taal is, een andere wereld. Dus sommige dingen gaan verloren. Er zit heel veel verandering in cultuur. En dat vind ik wel heel erg toe te juichen. Of vind ik heel... Ja, zo is het ook. Dus ik kan... Vind je dat niet ook een moeilijke gedachte als je schrijft? Dat je denkt, goh, misschien... Nee, misschien verdwijnt het eerlijk gezegd vind ik dat een beetje een deel van nog een oud patriarchaal systeem waarin die... schrijvers allemaal hun waanzinnige archieven moeten aanleggen om zichzelf de eeuwigheid in te prijzen. Nee, dat is aan lezers. En als het... Dus ik heb daar eigenlijk geen... Nee, dat heb ik niet. Zo van een droom van een plein of een standbeeld of zo. Absoluut niet. Of een... Nee. In de video zeg je dat je niet weet als je begint waar het eindigt. Is dat zo, als jij schrijft? Dus als je begint aan een boek, weet je nog niet waar het eindigt, vaak? Nee, dat is niet waar. Hoor. Nee? Nee. Je weet wel meestal waar je heen werkt. Ja, in zo van die geïmproviseerde dingen. Of ik heb bijvoorbeeld in Watou, dat is een kunstendorp, heb ik een heel huis vol geschreven. Dus dat is iets helemaal anders. Dan zit je in een soort flow. En dat heeft natuurlijk geen plotlijnen. Dat is iets, een totaal andere manier van werken. Als ik een roman schrijf, bijvoorbeeld Wij en Ik, daarvan heb ik eigenlijk het laatste hoofdstuk het eerst geschreven. Dus toen, dan wist ik wel hoe het eindigde. Een beetje als J.K. Rowling. Die heeft dat ook gedaan met Harry Potter. Ja. Oké. Maar het is wel zo dat er gaandeweg heel veel verandert, hoor. Dus ik... Ja, het is een mengeling tussen iets organisch en wel op voorhand een beeld hebben van wat er gaat gebeuren of gaat komen. Ik schrijf wel zo dat ik heel veel versies heb en dat het echt gaandeweg
ook mee gevormd wordt. Dus ja, ik zeg het, Nachtouders was bijvoorbeeld eerst gewoon een briefvorm. En dan is het uiteengevallen in drie verschillende vormen. Dus, eerst, het is een afwisseling tussen reisverslag, hè, die reis naar het eiland, de dagboekfragmenten, schriften van vroeger, en dan ook de dialogen tussen de twee ouders in bed. Dus nachtdialoog van de nachtouders. En waar weet je en daar had ik op voorhand, wist ik dat niet. Van, dit ga ik nu zo aanpakken, vormelijk ziet het er zo uit. Omdat voor mij het meest essentiële is dat je echt een, dat ik ja, een stembeet heb. En dan weet ik van, nu kan ik het schrijven. Dus dat is eigenlijk noodzakelijker en belangrijker dan de plotlijnen. Want de plotlijnen, ja, die kan je een beetje plooien en wenden en zo. Dus dat is niet dat die minder waardig zijn, maar dat is een gevolg van iets anders. Dus ik moet echt in dialoog kunnen gaan met mijn personages. Of daarin meeleven. Anders, ja, wanneer heb je dan zo'n stembeet? Wanneer weet je, dit is hem? Heb je daar een voorbeeld van? Bijvoorbeeld wat ik nu aan het schrijven ben. Hè, daar zat ik heel lang te knoeien. En dat gaat echt letterlijk, dat is deels een technische aangelegenheid, waar redelijk, dus echt korte zinnetjes, want ik dacht, ik ga daar korte stukken van maken en dat moet een beetje snedig zijn. En nu merk ik, nee, het is eigenlijk, moeten die zinnen veel meer stromen en is het, ja, veel vilijner en veel, dat vind ik dan zelf, hè, maar ik mag dat niet zeggen, ik kan er zelf soms wel echt mee lachen. En dat is ook wel een voorwaarde dat ik er zelf helemaal net thuis kan voelen in die zinnen. Dus nu zijn die veel meanderender en is dat personage eigenlijk veel interessanter. Niet zo kort, maar ja. Ja, het klinkt vaag, ik weet het, maar als je ermee kan lachen, is het goed. Nee. Nee? Nee, dat zijn momenten van genade als ik aan het schrijven ben en ik zit luidop te lachen. En dan denk ik van, dit is wel echt erg dat ik het zelf grappig vind. Maar dat is, ja, dat is een klein cadeautje. Maar nee, wanneer het goed is, dat je wel weet van, ik kan eigenlijk, nu kan ik met dit personage, dat kan ook leven buiten de scène die ik nu aan het schrijven ben. Anders ben je zo te geforceerd bezig. En of ook in Weinig bijvoorbeeld was een veel langer boek, veel dikker. En zo gebeurt dat altijd in mijn manuscripten, dat die eigenlijk inkrimpen. Want ik heb altijd veel meer woorden in het begin. Of als ik het dus beet heb, hè, dan begin ik te schrijven en dan komen die helemaal tot leven. Maar dan weet je van, oké, nu terug snoei ik erin. Ja, ja. Maar ik begrijp ze wel. Ik kan ze wel een stem geven. Ik kan ze heel veel richtingen uitsturen. Ik wil je echt nog twee dingen vragen voor we naar de zaal gaan. En het eerste is wat ik mooi vond na het zien van dit fragment. Er is een zin in Nachtouders. En dat die gaat over de ik zegt, ik heb een minikamer vol geheimen waar de schaamte als een deksel op zit. En ik vroeg me af, is die witte verf die je eroverheen schildert, het laag waarmee je het bedekt, is dat ook schaamte? Ik denk, het kan ook iets anders zijn, maar ik denk niet dat het noodzakelijk schaamte is. Het gaat mij vooral over, zoals een kind, eerder een kind dat een tekening maakt en zegt van nu verscheur ik ze. Want ik heb ze gemaakt en dat was het. Maar schaamte is natuurlijk iets heel erg krachtigs. En zeker wat een van de dingen is waarom ik vroeger ging schrijven, was natuurlijk om een veilig hoekje te hebben. Hè? Om wel te kunnen schrijven los. Of te kunnen bestaan los van schaamte en zo. Dat is zeker. Maar ja, schaamte is altijd een muur of een
Maar of het nu per se altijd zo is, nee. Dat denk ik niet. Schaam je je nog wel eens als je iets schrijft? Of als je iets hebt geschreven? Ja. Schaamte, maar ook een laten we zeggen, verbazing, dissociatie klinkt wel heel sterk, maar als ik heb altijd een huiver om dingen te gaan herlezen. Dus ik wil altijd verder en ik ga niet snel. Dus of als ik nu zo'n stukje lees, dan voelt het voor mij ergens van wie heeft dit geschreven? Soms zit daar een zin in waarvan ik denk van oké, maar het overheersende gevoel is wel een lichte schaamte. Ja. Dus blijf ik daar liever vanaf. Of ik zou, want dat is een plan voor als ik dan op pensioen ben. Ik zou eigenlijk al mijn werk willen herschrijven dan. Of ik dacht, ik ga mijn debuut herschrijven, dat het echt goed is. Maar dan ben je natuurlijk weer... Ja. Voor altijd kun je dan door misschien wel, omdat je zelf nooit tevreden bent. Ja, maar dat vind ik dan ook weer zo erg. Dus ik zou een paar extra levens willen, omdat ik nog meer andere dingen wil schrijven. Ik wil niet alleen herkauwen. Je zei ook net, toen we elkaar heel kort spraken hiervoor, dat je eigenlijk altijd vooruit wilde. Mm-hmm. Maar dat het enigszins verandert nu je wat ouder wordt. Ja, ik hoop het. Ja, ja, ik ben heel toekomstgericht. Of ook... daar zit een soort optimisme in, denk ik. Dat ik altijd het gevoel heb dat er nog heel veel dingen zijn die ik niet geschreven heb. En dan wil ik daar naartoe. Bij nachtouders heb ik wel meer mijn tijd genomen. En ja, dus ik hoop dat door zo ouder te worden, dat die snelheid een beetje afneemt. Omdat ik ook wel kan zien wat de verdiensten is van iets een beetje laten rijpen. Tegelijkertijd zie ik dan bijvoorbeeld weer Ali Smit en Zadie Smit, die in volle coronacrisis al over corona schrijven en essays en romans. Dat vind ik ook fantastisch. Dus daar heb ik dan ook weer heel veel zin in. Een recensent merkte op dat je boeken huiselijker zijn geworden. Ben je daarmee eens? In welke zin? Dat weet ik niet. Hij schreef het op. En misschien dat het meer dat jouw eerdere... Ja. dat je eerdere werk misschien absurdistischer was. Ja, maar ik kan de opmerking zeker begrijpen. Bijvoorbeeld Vrije Val is mijn debuut. Is een boek dat zich afspeelt op een schip dat eindeloos toertjes om de aarde maakt, waarop een ruzin en een jongen met eindeloos uitrekbare ledematen zitten. Staat net iets verder van laat ons zeggen, het hier en nu, dan een boek over het ouderschap, een niet-biologisch ouderschap. Dus ja, dat kan ik absoluut zien in die zin. Mm-hmm. Ja. En het onheimliche, dat zit er denk ik altijd wel dat in. Dat zit er altijd in. Ja, het onbehagen en thuis en niet thuis, zeker. Dus in die zin ook huiselijk, ja. Het laatste wat ik je wil vragen is, ik denk dat Nachtouders je meest... het boek is waar je misschien het persoonlijkste boek... dat is moeilijk om te zeggen, persoonlijk is eigenlijk niet het goede woord. Maar misschien het meest autofictieboek wat je hebt geschreven, of het boek waarin mensen jou het meest met... jou als persoon het meest identificeren met de persoon Saskia in het boek. Zou je dat nog eens schrijven of wil je terug naar fictie? Of althans... Ja, ik vind... autofictie is ook fictie voor mij, dus... loopt dat allemaal nogal door elkaar. Ik heb... nu niet de neiging om te zeggen van ah, en nu weet ik veel het vervolg op Nachtouders, Dagouders hè, over de komende jaren. Maar nee, ik kan daar geen antwoord op geven, omdat ik dus altijd mezelf ook verras in wat ik schrijf. Want als ik nu zeg van nee, dat ga ik nooit meer doen, is dat natuurlijk de garantie om het wel terug te gaan doen. Dus het is een onmogelijk antwoord. Dan laten we dat in het midden. Dank je wel. Nee, dank jou. Ik wilde even vragen of er iemand
je iets wil vragen. Het hoeft niet. Het mag ook aan de bar straks. Ja, wacht, ik kom naar je toe. Ik krijg heel erg het idee als ik je hoor praten. En ook omdat ik het filmpje zie, alsof je werk eigenlijk een soort poging is om dimensie te geven aan... Dus ik zou maar zeggen, niet handen en voeten, maar plafonds en uh-huh. muren en vloeren onder dingen die eigenlijk dat allemaal niet hebben. Is dat... omdat het allemaal natuurlijk in zekere zin... Ik moest denken aan een... Ik druk me niet helder uit. Maar ik moest denken aan een titel van een boek over een Italiaanse beroemde striptekenaar. Dat heet Le devoir d'être inutile. Dat vond hij heel erg belangrijk om onnuttig te zijn. Tegelijkertijd is het een hele beroemde en fantastische striptekenaar die hele werelden heeft gemaakt. En daar moest ik... tijdens dit gesprek aan denken alsof je met al je vragen eigenlijk muren en plafonds en daken op dingen legt die er eigenlijk niet zijn. En daardoor een identiteit geeft aan dingen die eigenlijk geen identiteit hebben. En dat is echt een prachtig mooi spinsel, vind ik. Het is een mooie opmerking. Ik weet niet of ik het helemaal doorgrond, wat u zegt... Maar het is wel zo dat voor mij dat er een absurde dimensie aan het bestaan is. Maar dat maakt het voor mij niet waardeloos. Hè? Want ik kan zeggen van, goh, alles is zo relatief en ik word er heel nihilistisch van. Maar het zit ook in de betekenis die je zelf toekent en die je aan iets geeft en... Ja, omdat ik inderdaad dingen misschien zelf creëer of maak. Of op mijn 18e, dat was het moment waarop je dan moet beslissen hoe je nuttig gaat zijn in de maatschappij eigenlijk, of in het leven. Hè, wat je gaat worden, wat je gaat studeren, welke richting je uitgaat. En toen dacht ik van, ik ga zelf iets maken dat mij die richting geeft of dat bevestigt voor mij. En toen heb ik hier op mijn pols in witte inkt... een figuurtje laten tatoeëren. En dat is voor mij mijn leidsmannetje eigenlijk. Dus dan kan je zeggen, maar bestaat die niet? Jawel, die bestaat wel, want die is er voor mij. Ja, heel subtiel in witte inkt, maar ja, ik zie hem wel. En dus die, dat is mijn privégodje, zou je kunnen zeggen. En ik heb geen bekeringsijver, dus niemand anders moet daarin gaan geloven. Maar hij is wel van mij en hij is heel, heel belangrijk. Dus misschien benadert dat een beetje wat u zegt. Of, ja, dus, ja. Ja. Is er nog iemand die u vraagt? Dan ga ik af. Saskia de Koster, dank je wel. Heel fijn dat je er was. En ik kijk uit naar je novelle over wraak. Dank je wel en dank jullie allemaal om hier te zijn. Hè.